Hoekschop voor Top Os in het Osse Kuipje. En de ploeg van Ruud Brood begint sterk aan de wedstrijd tegen Jong PSV. Krijgt al een paar kansen. En hier gaat de bal op de stip. Jason van Duiven, aanvoerder vandaag, zou de overtreding hebben gemaakt. Komt daar wat wild in? Ja, het is een aanvaller. En dan gaat die bal op de stip. Rochon van Eijma plaatst die bal keurig langs Kjell Peersman. En zo komt Top, dat de openingswedstrijd van dit seizoen met 1-0 verloor van Den Bosch, nu op een 1-0 voorsprong. En Top Os blijft erg dreigend en heeft een Griekse spits die hard kan schieten. Doentsios met de 2-0. We zijn nog geen 10 minuten aan de gang. En de Ossenaren al op een heerlijke 2-0 voorsprong. En ze blijven komen, ze blijven gaan. En Jong PSV heeft het antwoord niet. Want hier staat het al 3-0. Weer is het Doentsios, die Griekse spits, met zijn tweede van de wedstrijd. En Top dan al op 3-0 voor. En van Jong PSV tot op dat moment nog heel weinig vernomen. Dit is Jason van Duiven, draait goed weg, zoekt de mogelijkheid om. En dan via een speler van Top Os belandt de bal op de paal. De ploeg van Wil Boessen had dus weinig in de melk te brokkelen. Hier een klein kansje. Na rust dan verwacht je wat meer. Tietens, de linksback, met de bal goed voor. En daar is Jason van Duiven. En laat zien waarom dat veel ploegen in hem geïnteresseerd zijn. En deze jonge aanvaller van Jong PSV. Neusje voor de goal heet dat. En hij maakt er dan 3-1 van. Maar is Top Os daar erg van onder de indruk? Nee, met name niet. Omdat Kjell Peersman hier gruwelijk de fout in gaat. Gaat onder die bal door. En dan is het Rovers die bal per ongeluk nog tegen zich aankrijgt. En hij krijgt de eigen goal op zijn naam. Maar natuurlijk was het de grote fout van Peersman. Dan Tietens gaat hier neer. Had kort daarvoor geel gekregen. Krijgt nu andermaal geel voor een schwalbe. En dus is het vertrekken geblazen voor de linksachter. Assist op zijn naam. Dat zeker. Maar ook twee keer geel, dus rood voor Tietens. En dan is er de zegen voor de ploeg voor Ruud Brood. 4-1 tegen Jong PSV.